Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Peters Objecten, Landgoed Blijenbeek en Loonbedrijf Van Lin. Dag dames en heren, heel hartelijk welkom. Fijn dat je erbij ziet. Het is de 12e keer dat hij in Offeren de HAVO wordt georganiseerd, de halfvaste optocht. Neven mij op het kerken, terwijl we onderweg zien door Prins Bart ten Nurste, zit Linda Eyre namens de organisatie. Linda, één ding valt me een beetje tegen, dat is het weer. Ja, nou ja, goed. Toen wij het organiseerden hadden we erop gehoopt. Maar het feit dat nou het 17, 18, zelfs 19 graden vandaag zal gaan worden. Ja, daar kunnen we als organisatie alleen maar echt super blij mee zien. Ja, want er zien zelfs mensen van de organisatie die ieder jaar met een Wars Maria gewonnen. Of wie zit het? Ja, dat plannen we als uitje in en dan komt dat helemaal goed. Ja. Met een Wars Maria, ja. Hoe gek kan ze het maken? Hey, over luxe gesproken, we hebben dan het weer, maar ook ruim van tevoren was alweer een aanmeldingsstop. Ga er meer als zat, hè? Ja, we hebben een aantal deelnemers die we kunnen hebben in het dorp, en anders is het gewoon is het vol. En ja, gelukkig hebben we nou nog steeds gewoon de luxe dat wij de mooiste creaties hier kunnen laten komen. Dus ja, prima. Ik bedoel, hebben die wagens nou ook last van verkeersdrempel straks? Nee. Nee, dat hebben we slim gedaan door de omroepers neer te zetten dat ze al minder snel rijden op dat moment. Er stiert er gewoon een langs de kant en die zit dan van rustig aan, want er komt een verkeersdrempel. Dat zal wel metvallen, maar ze vertellen vooral achtergrondinformatie over de optocht. En ja, dat is alleen maar mooi dat ook het publiek kan horen wat de wagens uit willen stralen en het stukje dorpspolitiek en zo. Ja. Hey, veel succes, maar ik denk dat dat wel goed komt. Geoliede organisatie. Hey, we gaan op zoek naar de prins Bart ten Nurste. Ja, en de spanning is om te snijden, want ze gaan dadelijk beginnen met de optocht. En we hebben de prins inmiddels gevonden. Personeel, neem me niet kwalijk, excuseer. En hier is hij, prins Bart ten Nurste, of moet ik zeggen prins Bart de Langste? Ja, dat mogen allebei, dat is net wat je wilt. Hoe lang best ik, man? 2 meter en 4 hele centimeters. Goeiedag. En ja, die loopt stiekem weg. Ilse, ja, niet stiekem weglopen, want prinses. Maar ja, prinses betekent hier in Offeren. Je huurt ook bij hier, hè? Ja, dat klopt. Ja. Hoe makkelijk of hoe moeilijk is het in de praktijk? Tenen staan. Ik heb gehoord dat steek als ze die best thuis, dat ze op de Prinsenwagen net over de constructie kan kijken. Dat heb ik nog niet, dat weet ik nog niet. Dat kunnen we dadelijk zien. Hey, hoe was de carnaval? Die was gewoon gaaf. Alles troet geld wat erin zit. Ja, ik denk het wel, ja. Maar vandaag nog 1 keer. Ja, want dat is dan wel lekker dat ze dat in Offeren ook nog heersen, Bart, de HAVO. Ja, dat is gewoon fantastisch. Gaat met de carnaval zien het gewoon 5, 6 dagen volop knallen. En dan, dan beginnen we dus dinsdagsavonds is bij ons dan eigenlijk het prins afleggen, zeg maar. Ja, en dan de woensdags nog het herringschalen en zo. Ja, dan gaat dan heel relaxed naartoe, zonder op pechskanaal en zo. En dan is het eigenlijk klaar. Ja, en dan hebben ze zoiets van, ik kan nog een keer doorgaan, want dat is eigenlijk toch wel mooi. En dan is het half vast, dus dan toch nog eigenlijk een kers op de taart. Gewoon op, nog 1 keer, 3 weken later, pechsko aan. En we wilden met zon weer. Dat kan toch gewoon niet meer missen. Dat moet toch een fantastisch groot feest worden. Maar eigenlijk is dit dan de tweede optocht, wordt ik eigenlijk geen fluit van Zeus als prinsziende. Nou, in dit geval eigenlijk wel. Hè? Want we stonden met de Prinsenwagen eigenlijk voor aan daar bij de start. Dus daar had ik als startschot gegeven. Dus gaan we op de wagen staan. En dan komt iedere wagen, iedere loopgroep, dat komt allemaal bij ons neven. Dus nou kunnen we de hele optocht vanuit de Prinsenwagen doen we die bekijken. Tot slot nog heel even iets over de prins. Want ik weet niet zo heel veel van dich, maar ik weet wel, er wordt in de optocht voor die getrommeld. Dus ik ben ook nog muzikaal ook nog. Ja, normaal zit ik daar bij dat clubje wat erachter al staat. Dat is Joekskapel weer of Ken weer eraan. Daar sla ik normaal altijd de grote trom. Alleen ja, dit jaar hebben we een vervanger geregeld. Want dit jaar moet ik voor oplopen bij de Pijas. Oké, nou de grote trom heb ik al zien staan. Dat zal nog wel het kerken zien wat mij trekt. Ja. En misschien dat Mitch dan nog even de draai kan maken. Voordat we terug gaan naar het hertje van het dorp. Ja, nou hebben we kunnen zien dat prins Bart de Nurste van Offeren, of misschien wel beter gezegd prins Bart de Langste, dat dat een joeksige is en een muzikale.
En jongens, kom er even bij staan, want commentatoren, dat zien wij met z'n drieën hier, dat klinkt ons veel te officieel. André R. een offer hebben ze door een woordvuur, hè? Ja, we zien eigenlijk lulpiepen of praatboxen. Maar omdat de televisie erbij is, halen we het dit jaar op praatboxen. Okay. We zien de praatboxen van offeren met 12 in getal. Ik moet net zeggen, we zien een keurige, brave omroep. Het staat zelfs officieel hier, hè? Ja. Op die naamkaartje, praatbox. Ja. Maat, ja. Wat ik ook wel heel grappig vind, is er is geen VAR. In de halfvaste optocht. Maar er zien wel gele en rode kaarten. Ja, ja. En wanneer werden die uitgedeeld? Ja, als de optochtdeelnemers zich eigenlijk niet zo heel netjes gedragen, dan krijgen ze een waarschuwing. En als het echt een beetje de spuigaten uitloopt, dan worden ze uit de optocht verwijderd. Want we doen er eigenlijk alles aan om ervoor te zorgen dat de optochtdeelnemers, maar ook de mensen neven de kaanbas, dat die vandaag heel veel plezier hebben. Ja, maar het mooie is dat jij erin geslaagd zien om dat te draaien van bestraffen naar iets positiefs. Want dan moest het zo zijn, als ze zich gedraagt, krijgt ze extra punten en maakt ze weer meer kans om. Nou ja, de prijzen voor vandaag die worden bepaald door de creaties, maar die worden ook bepaald door hoe toonde o hier op straat, welke muziek laten horen, hoe zorg je ervoor dat de mensen naar de kant kunnen zien dat je heel veel plezier hebt. Nou zien er natuurlijk ook van die gasten die dat allemaal niet boeit en die, als ze de jurywagen voorbij zien, even goed nog eens even de volumeknop opdraaien, of niet? Dat gebeurt altijd. En natuurlijk, we hebben te maken met heel veel jongeren en het mag voor mij betreft ook wel een beetje, maar op gepaste wijze. En laten we vooral de jongeren laten zien op momenten dat het kan. Maar ook af en toe kunnen gedragen als het moet. En dat iemand zeggen, we hebben dat bij wellicht gezien, dat doen ze dat echt wel. Want ook bij wel, daar doen ze dat op deze manier. We werken ook samen met wel. Dus de gele kaarten in wel uitgedeeld, die tellen hier ook in af. Dus ze zorgen er wel voor dat het hier in de regio op niveau is. Oké, goede samenwerking tussen Offeren en Wel. Namens de 3 praatboxen, want wij moeten nou snel naar ons commentatorenplekje. Onze praatboxen tuffeltje. Heel veel plezier bij de 12e HAVO, de halfvaste optocht Offeren. En voor een kleine toevoeging, want we hebben net alleen maar gezegd dat we een nummer opschrijven. Maar bedoel dus aan van nummer. Een van de mooiste plekjes hier in Offeren. Ja, eigenlijk midden in het dorp. Kapelstraat, heel toepasselijk. Maria Kapelke. En dat is ook een plek waar veel volk, als die het met dit weer is, natuurlijk niet zo verrassend. En daar komt ook de eerste wagen al aan. En volgens mij, jongens, moet dat wagen nummer 22 zien. Ja, dat klopt Bas. Dit is wagen nummer 22 en laat dat nou net de nummer 1 van vorig jaar zien. Dat is een wagen uit Groesbeek van CV De Feestneuzen en CV Net Echt. Een groep van 30 man. Ze doen voor de 10e keer met hier in Offeren en hebben dit jaar als onderwerp Sjaki en de chocoladefabriek. En dan denkt je, Sjaki? Ja, het idee erachter is dat de gemeenteraad uit Groesbeek, er is iemand opgestapt, dan er 38 jaar heeft gezeten. En dat is wethouder Sjaak Teunissen. Dus vandaar dat ze dit hebben aangepakt. Deze Sjaak Teunissen dan zich 38 jaar heeft ingezet voor Groesbeek. Zo even neer te zetten op straat als Sjaki en de chocoladefabriek. Ja, wie leuk kan het ook zien. Hè. Dit is natuurlijk vastelovend op zijn best. De politiek op den hak nemen, zo is het eigenlijk bedoeld. Althans volgens de Rijnische carnaval. De gevestigde orde nog eens even lekker door herhalen. En de man voorop op deze onderwerp heeft het natuurlijk wel heel erg lekker met het weer. Ja, dan heeft het niet gemakkelijk denk ik ook wel, want dat moet wel in schwung blijven, maar met een biertje in de hand lukt hem dat denk ik vast wel. Hij is in ieder geval goed gemutst, heeft goede zin, ja en wat wilde. Het zon geef ik nou, het zonneke, de Mariakapel op de achtergrond. Groesbeek, wat trouwens vanavond ook weer in een optocht is, maar dan is hij verlicht. Maar toch altijd komen een hoop wagens vanuit Groesbeek naar Offeren toe. Acte de présence te geven. En er is hard gebouwd aan deze wagen. Ja, dat is toch wat ze steeds minder hier zien. Dit soort grote wagens, het kost steeds meer moeite als ze naar de jongere generatie kiest om een bouwplaats te vinden. Ja. Om dit soort dingen nog te doen, de kennis, de kunde.
En daarom moeten we denk ik ook heel blij zien met dit soort wagens. We gaan nog iets dichterbij. We gaan namelijk naar Heijen. Wagen nummer 42 is een wagen uit Heijen. En dat is de groepje die doen voor de eerste keer met. De eerste wagen hebben ze uit de grond en daarom draaien we rond. Dat is de leus die ze vandaag gebruiken. Ze hebben een carousel gemaakt om te laten zien dat ze uit de grond zien en ronddraaien en metdraaien hier in een halfvast en optocht in Offerbas. Ja, en eigenlijk op de valreep. Nou ja, op de valreep dan had je ze misschien beter wat verder achteraan moeten zitten. Maar ze zitten eigenlijk enorm voor aan. Maar ja, dat is met de volgorde van deze optocht. Het giet van start zoals het aankomt. Ja, ze komen hier random binnen en af. Dat is ook wel spannend voor ons natuurlijk, want wij zoeken de nummers. En we zien nou inderdaad startnummer 21 al voorbij komen. En dat is een wagen uit Ottersum van de mascotters. Ze doen voor de tweede keer met en hebben dit jaar als onderwerp de Red Bull. Ja, hoe belangrijk is dat? Wij vatten de stier bij de teugels, want alcohol geeft ons vleugels. En we hopen dat dat natuurlijk morgen ook zo het geval is bij de Formule 1. Met een knipoog naar Max Verstappen. Ja, precies. Factor 18,3 als ik het goed gezien heb. Dit zien de bierdupkes uit Siebegewald. Ja, bierdupkes, een groepje die al wel langer in een optocht meedraaien hier. Volgens mij doen ze al voor de 15e keer hier met. Ze hebben als onderwerp de beachparty, want in Siebegewald hebben ze jarenlang een beachparty gehad. Totdat de uitbater besloot een uitbater te worden van het MFC. En de beachparty een beetje in het verdomhoekje dreigde te raken. En zij proberen dat in de optocht hier in Offeren nee leven niet te blazen. Ja, waar ze deze packs vandaan hebben. Ik zou het begon niet weten. Dit is Gennezeik. Ja, dat is een wagen uit Wel van de Maasjoerts. En ze doen hier voor de 9e keer met en hebben dit jaar als onderwerp John Hoe. 1 keer 11 in de ster. En John Hoe, dat is een eigenaar van een frietkroon. En de John zit er al 11 jaar en dat is een zeer gewaardeerd persoon. Dat is altijd vriendelijk. Men wordt er zeer snel geholpen. En ja, op zijn Chinees zeggen, dankjewel. Het is een vriendelijkheid zelf de man. We hebben dat in Wel mogen ondervinden. Er zijn alleen maar lovende woorden voor John Hoe. John Hoe. Toch van dat liedje, Who's Johnny? Ja, misschien dat hij daar nog vernoemd is, maar hij is er goed geïntegreerd erin wel. Hij voorziet de Wellenaren van een snackje en op een gepaste wijze altijd vriendelijk John Hoe. Ja, de John de Suzuma van Chinese afkomst kunnen zien. Ja, dat is ook. Wordt natuurlijk leuk geweest als hij op de wagen had gestomen ook. Maar ja, dat moet natuurlijk frietbak. Zaken gaan voor. Ja, en we hebben het net over John Hoe gehad, die wellicht frietenbakken is in Wel. En we gaan naar Goed Gaar, want dat moet Friet natuurlijk ook zien. En Goed Gaar, die komen ook goed wel. Ja, zij hebben misschien wel, zien zij wel de energieleverancier van dat cafetaria. Want de wagen die zij gemaakt hebben, dat gaat over het zonnepark in Wel. In het Welsmeer, nou een groot gebied waar ze gras laten groeien. Daar willen ze dadelijk zonne-energie gaan opwekken. Wethouder Splinter van de gemeente Bergen, die mikt zich daar heel hard voor. En de wagen die je hier ziet, dan beeldt dat uit. Het Welsmeer wat dadelijk een zonnepark gaat worden. Zonne-energie opwekken hier in de gemeente Bergen. Ja, dat wordt 400 hectare maat heb ik begrepen en ze gaan 300 megawatt leveren. Dus het is nogal wat daarin wel. Je kunt er heel wat friet van bakken. Ja, het worden trouwens niet alleen zonnecellen, maar ook windmolens, biomassa. En het heeft groen licht gekregen van de politiek, begreep ik. En onze Anton Splinter, de wethouder, heeft zich er behoorlijk hard voor gemaakt. Ja, misschien dat ze zelf ook wel de stroom opwekken voor de lichtjesoptocht. Ik zou het eerlijk gezegd niet weten, maar ja, wel jammer dat het nou weer vandaag is dat we de Lemkes niet kunnen zien. Maar dat zal vast en zeker een mooi gezicht zien geweest. Zeker, we hebben het mogen beleven, Bas, daarin wel. En ja, tegenwoordig ook met de LED-verlichting. Het wordt steeds mooier en mooier, dus het is af en toe een pleitje.
een verdwaalde Chinees nog van John Hu. Ja, zo af en toe krissen van die projectielen die er nog achteraan hebben. Die hebben dan ergens een pitstop gemaakt of zo. En hij zien, ja ook erg leuk, uitofferen dus sneuzels. En zo weer eigenlijk de jeugdige carnavalsviertjes genoemd. Toch jongens? Ja, dat is de sneuzels van offeren. En je ziet hier prins Stijn de Tweede en prinses Manon die een geweldig jaar hebben mogen beleven. Jeugdcarnaval in offeren, ja. Het is echt, er wordt veel aan gedaan, er zijn veel ouders bij betrokken. En je ziet ook trouwens vorst Billy of Pepijn, dus hebben er twee. De rood en de dansgaarde van de sneuzels, dus allemaal hier op deze wagen. En het is eigenlijk een weergave van de uitkijktoren dat we hier in het bos hebben staan. Het is een pleitje in Offeren tussen Afferen en Siebewald. Er is een mooie uitkijk en onze sneuzels die hebben dat als thema. Dan gaan we naar optocht nummer 39. Heel bescheiden, noemen zichzelf 3 keer niks. Namens de Kluut uit de Looi. Ja, de Kluut, tenminste de vertegenwoordigers van de Kluut hier met 3 keer niks. Die hebben als onderwerp nee huis. Want ja, de economie gaat gelukkig wat vooruit. En dat betekent dat ze in Wellerlooi ook nee huis kunnen bouwen. Bob de Bouwer dan doet er alles aan om ervoor te zorgen dat Wellerlooi nee huis krijgt. Zodat de jongeren uit Wellerlooi ook in Wellerlooi kunnen blijven wonen. En dat het dorpje daardoor leefbaar blijft. Ja, en hier kunnen we toch perfect zien dat de jonge generatie nog echt wel met de vaste loven bezig is. Dus u zeggen, we zien bijna aan het einde. Nee, maar we hebben wel bij je in beeld. Ja, en het is een groep uit Heumen en van de rare schutters. Ze zien met 20 man en ze doen voor de 4e keer met. En hebben dit jaar als onderwerp even bijtanken. En dan is het een beetje dubbelzinnig bedoeld, want de woordspeling zit erin tank en bijen en dat beeld is uit bijtanken. Toen moest er maar opkomen. Ja, dat wordt vaak gebruikt in de optocht. Als het politiek een beetje lastig is, dan worden vaak woordspelingen gebruikt. Ik moet zeggen, natuurlijk zelf ook wel eens. We zien vaak met een duo op straat. En woordspelingen, daar kunnen heel veel kanten mee op. En dat doet ook deze groep uit Heumen van CV de Rare Schutters. Met veel lol en een goede knal gaan wij tanken met alle vaste. Ze hebben zelfs de tekst aangepast naar Afferen. Geweldig toch? Leuke pakjes. Kun je nog jaren mee verroet? Kleurrijk. Ze hebben niks verbaasd. Dat soort wagens die komen in de verkoop en leveren soms nog een mooie cent op. Ah, dan gewoon die pakjes mij zeker. Waarschijnlijk wel. Dan gaan we naar optocht nummer 4. Schitterende wagen, moet ik zeggen. Uit Heijen. Namens de Wortelpin. Ja, deze wagen is van HEL. Met de puntjes ertussen, dus de Heijse ellebooglifters. Vorig jaar waren zij eerste bij de kleine wagens en dit jaar beelden ze de opwarming van de aarde uit. De opwarming gaat vliegensvlug. De opwarming van de aarde gaat ten koste van de Eskimo's. Dus of wij nog heel veel Eskimo's in de toekomst terug zullen zien, vragen zij zich af. Je ziet het dat het niet alleen maar ouders zien, er zitten kinderen bij. Volgens mij hebben ze de hele Eskimo-leeftijden hebben ze hier achter de wagen lopen. En wat mij dan opvalt, ik zei het net, maat, vorig jaar eerste bij de kleine wagens. Ik vond dat eigenlijk helemaal niet zo'n kleine wagen. Dan kunnen we nagaan, Bas, wat bij ons in Offeren met een halfvaste optocht, wat de grote wagens moeten zien. Optocht nummer 67. Uit Vierlingsbeek. En dat zijn de opperpositiefs volgens mij. Want volgens haar kunnen we het altijd wel goed. Ja, dat is ook zo in het Keienschietersland. Ze doen voor de eerste keer met hier in Afferen. En ik denk dat het nogal wat jongeren zien, want ze hebben als onderwerp ruimtevaart genomen. Ze hebben een space shuttle gemaakt, een astronautje erbij, een masman. En de wagen dan staat hier geplekt door de jongens. Je ziet inderdaad dat het best wel jongeren zien, jongeren. En de rest is gemaakt, staat hier door de chauffeur en nog 1 ouder. Dus kijk maar eens hier, jong geleerd, dus oud gedaan. Kijk mooi gezien en ze hebben toch een behoorlijk leuke creatie weten neer te zetten, vind ik zelf. Netjes afgewerkt, helemaal zoals het hoort, met de paplepel ingebracht. Groot compliment. En volgens mij hebben ze als muziek op de wagen de totenzek met heel lieve plekken. We gaan naar optocht nummer 43.
CV, het knalt eruit. Uit Groesbeek weer. Ja, zij hebben wel een hele bijzondere wagen gemaakt, Bas. Zij hebben eigenlijk een beetje een creatie neergezet van Niels. Niels is een autistische jong, een jaar of 11 uit Groesbeek. En dan bouwt altijd de carnavalswagens van deze groep nou. En als eerbetoon hebben zij nou na 11 jaar besloten om een keer alles na te bouwen wat Dan Niels, volgens mij ziet hem hier in beeld, wat Dan Niels de afgelopen jaren allemaal nagebouwd heeft. Als je ook goed kijkt, zie je eronder een heel landschap met allemaal wagentjes die Dan Niels de afgelopen jaren heeft gebouwd. Heel mooi om zo'n jong even op deze manier in het zonnetje te zetten. Ja, dit soort dingen zussen toch zelden in een carnavalsoptocht. Dus hulde ervoor, ook namens ons. Ja, er komt een complete saloon. Nou ja, een compleet Wild Westdorp komt hier langs. En die hebben toch ook wel best een reisje achter de rug vanuit Overloon heen naartoe. Ja, de Cowboys. Ja, zeker. Die hebben inderdaad de oversteek weten te maken. Zien ook voor de eerste keer hier in Offeren. En het is ik zie de ouders, maar ik zie ook met name de kinderen. Het zijn de kinderen van de jeugdraad uit Overloon. En die kiezen daar ieder jaar een thema. En het thema was dit jaar Western, dat blijkt wel. En het mooie is dat de ouders, die bouwen ook met. En vandaag, hier in Offeren, trekken ze zelfs met. Dus niet alleen de jongeren staan erop, maar ook pap en mam zijn met naar Offeren gegaan. En samen met de jeugd van Overloon, met de jeugdraad van Overloon, hier in de halfvaste met te trekken. Ja, terwijl we op de achtergrond het toepasselijke liedje over het nuttige van een glaasje of flesje gerstenat huren, hebben wij de dwarsliggers uit Malden. Die zien er voor de eerste keer bij. Ja, wij merken langzamerhand dat prinsengezelschappen uit de hele omgeving zich geroepen voelen om hier aan een halfvaste optocht mee te doen, Bas. En dat vinden we erg mooi, want dit is CV de dwarsliggers uit Malden met prins Robert ten Eerste, die voor de eerste keer hier meedoen. De adjudanten Leon en de hofdames Anne en Merel en Eure president, wij noemen dat hier vorst, Remco, den is er ook bij. En ze hebben een locomotief gebouwd en dat is een beetje naar Eure carnavalsnaam geënt, want ze heten de dwarsliggers. En dat zijn eigenlijk die dingen die ook dwars op het spoor liggen. En vandaar dat zij een locomotief hebben waarin ze met de optochten hier in de hele regio meetrekken. Prins Robert ten Eerste. Kijk hem daar staan te zwaaien. Ja, chic toch dat zo'n prins 6 weken na de vasteloven toch nog zo'n moment heeft. En dit locomotief, heb ik begrepen, daar hebben ze gebouwd niet voor 1 jurke, maar voor een aantal jaren. Oh, geweldig mooi. Jaartal staat er voor op. Als ik het dan toch maar even zelf mag zeggen. Was een enorm goed jaar voor de wien, weet ik niet. Kijk, en die geven er nog een weg volgens mij. Of het is de emballage. En volgens mij zingen die mannen alle liedjes mee die dan ook uit Malden zelf komen. Toen maken ze dan schijnbaar ook vastelovensmuziek. Meerdere generaties, meerdere speltjes. Schone wagen. En Zuid-Gelderland ligt dicht bij Noord-Limburg, Bas. Dat wist ik. Zover was ik nog. Zo goed heb ik opgelet vroeger op school. Ik kan nog net tot 10 tellen. Optocht nummer 37, de Herrieschuppers. Ook niet zo wie het vanaf, maar wel dezelfde provincie. Uit Siebengewald. Ja, Siebengewald. Wij zeggen gewoon Siebengewald. En het zien er van de beste minners. Het is een groep van de Herrieschuppers. En ze hebben dit jaar als thema wij vliegen omhoog. Kan het ons verrekken, wij vliegen omhoog en wel ter plekke. Ja, hier staat van in de zomer gaan we op vakantie. En dit jaar hebben wij onze caravan aan een vliegtuig gehangen. En we gaan omhoog. Een mooie tip voor degene die vanavond in de tent aanwezig zijn. Rianne van de Herrieschuppers is Jurk en ze geeft straks in de tent een rondje. Dat moet ik even zeggen. Dus de 3000 mensen die straks in de tent zijn, die kunnen wat verwachten. Dus dat is dan gewoon naar de tap lopen bestellen en zeggen Rianne Deze betaalt. is van Rianne. Ja, zo kan dat kan. Ja, wat ook nog misschien de moeite weer is om even te vertellen. De kent online, kent ze voor de tent, waar de kaartjes inmiddels ram van uitverkocht zien. Kent ze dus ook online kaartjes kopen en consumptiebonnen bestellen.
bestellen. En dan wordt er ene de consumptiebon Ja, besteld, dat was wel maar best- geen entreekaartje. Nee, want we hebben dat persoonlijke telefoontje voor gehad. De ouders was zeer verontrust. Zoon lief had een kaartje besteld, dochter, maar je bleek dat hij alleen maar consumpties had besteld en geen kaartje. Hoe Germ. zielig. Ja, we hebben hem daar verwezen naar de eigenaar van de kroeg en misschien is het allemaal goed gekomen. Ik heb begrepen dat Rianne die wel over wil nemen. Oké, Rianne betaalt alles van over in de tent. Optocht nummer 56, Uitwel. En dan hebben we het over carnavalsvereniging De Maasjoels natuurlijk. Dit is, ik vind het best een mooie wagen, maar ze noemen zichzelf geen gezicht. Ja, Gen Gezicht die hebben in de wagen gebouwd over de brand die van de zomer bij het Rijndersmeer was. Daar had het afgelopen zomer, door de hitte, had het er ontzettend gebrand. En alle brandweerkorpsen van de hele regio hebben bijgesprongen. Met zelfs een aantal loonwerkers uit de regio hebben bijgesprongen om den brand te blussen. En dat is het thema van de wagen, die was hier in Offeren met Midweg. En ze vragen zich eigenlijk een beetje af, hoe komt dat nou dat een brand is ontstaan? Is het weer geweest of het misschien toch iemand door een klein beetje vuur links of rechts laten liggen? Ja, dan is er toch op gebrand om erachter te komen van wat nou precies de achterliggende gedachte is geweest. Trommelen, ja, dus u is bijna zeggen van we hebben het over Prins Bart, maar toch nog niet, want of toch wel, ja, want Ja, ja. het is carnavalsvereniging De Milling & Co. Ja. En dan hebben we het toch wel over Prins Bart en Eurst. Ja, want Prins Bert woont in de buurtschap De Milling en die doen ieder jaar sowieso mee. Maar dit jaar hebben ze dat thema aan de hand gedaan van Prins Bert kwam erm tekort. En daarom hebben wij het op het trommelen gestart. Zoals je bij de intro straks al zag, Bert sluit normaal gesproken de grote trom bij onze Joekskapel weer of geen weer eraan. En dit jaar kan hij dat gewoon even niet. En hij had het druk, onze Prins Bert. Met het bouwen van zijn eigen huis, bij de fanfare zit hij de Joekskapel. En een van de taken, die heeft De Milling overgenomen. En dat is het trommelen. En met optocht nummer 38 weer een debutant. En volgens mij zien dat ook jonge lui die hier gewoon een leuke middag willen hebben. De deurstampers uit Siebegewald. Ja, een groepje echt jongeren, Bas. En dat is wel heel mooi in Siebegewald. Er zijn verschillende groepjes echte jongeren die toch meedoen aan een optocht. En die waarschijnlijk links en rechts wat vaders inschakelen en wat moeders inschakelen om alles mooi voor elkaar te krijgen. Zij hebben als thema vakantie Egypte. Zij vinden er best een binderik, zoals Siebegewald met de carnaval genoemd wordt, helemaal top. Maar met de zomerkriebels zoeken ze toch heel graag de warmte op. En in dit geval hebben ze gezegd, wij zoeken Egypte op. Vlieg allemaal toch omhoog. Zij gaan met de carnaval blijven ze in Offeren en in Siebegewald. Maar op andere momenten zoeken ze de zon op. Ja, samen met de elders gebouwd, de wagen. Ja, wie leuk is dat om op die manier de vastelovend ook bij de jongste generatie erin te krijgen. Ja, waarom niet, hebben ze gedacht, bij de Kluut in Wellerloei. Waarom niet, dat is de carnavalsgroep. En dit heeft weer iets te maken met, volgens mij, inbrekers. Ja, ze hebben als onderwerp de inbraakgolf in Wellerlooi. Het schijnt dat er in 2018 mundig veel is ingebroken in Wellerlooi binnen een paar dagen tijd. En daarom hebben deze groep, waarom niet, het dat aangepakt. En ze gaan als politie op pad. Inbraakgolf in Wellerlooi. Maar waarom niet? Maar die kregen geen extra punten voor de muziek, volgens mij. Nee, daar hebben ze even niet op gelet. Maar meedoen is belangrijker als winnen, zullen ze denken. En dat is natuurlijk ook zo. Terwijl ze toch vorig jaar, weet ik niet, is wat geëindigd. Ze hebben in ieder geval voor de derde keer met. Ik dacht dat ze een hogere klassering hadden gehad vorig jaar. Maar dat zie ik inderdaad toch niet terug. Kijk, Ja. zo gezellig is het langs de kant. Jong en oud. Ja. Lekker leunen, genieten van het weer. En een trui is eigenlijk en een jas overbodige luxe. En we gaan gewoon verder met de Looi. Die zien natuurlijk samen hier naartoe gereden. En dan zitten ze ook vrij handig achter elkaar in de optocht. Niet normaal. Over de jeugd. Ja, de Kuluut, dat is de carnavalsvereniging in Wellerlooi. De jeugdkuluut, die bestaat 55 jaar en deze groep jonge jongens en jonge meiden die vinden het leuk dat de jeugdcarnaval jubileert. En zij vinden zichzelf, en dan moeten we dadelijk maar eens even kijken of dat klopt, zij vinden zichzelf apenkoppen. En die grote apenkop op de wagen, dan symboliseert dat. Ik ben benieuwd als we dadelijk iets nu te zien of we dat ook allemaal zien dat apenkoppen zien.
En of ze grote oeren hebben. Nou, dat valt nog wel mee. Apen pakken wel, maar apenkoppen valt wel met. Hè? Kom jongens, dat kan gekker. Ik heb ze uit de Looy toch wel eens gekker meegemaakt. Als we ergens op bezoek gingen met de carnavalsvereniging bijvoorbeeld. En zie er voorop, dat was een kuluut. Dat is een kuluut. Aha. Ja, dat zeggen ze in de Looy. Door zeggen ze niet alaaf, door zeggen ze kuluut, aha, kuluut, aha. Kuluut, aha. Ja, we huren het op de achtergrond, een zooitje ongeregeld. Keienschieters, maar dan moet Arsen. Ja, die hebben we ook uit Aarsen, Bas. Je zult ze misschien wel eens van dichtbij hebben gezien. Je komt wel eens af en toe langs Aarsen op. Maar deze groep, het is een zootje ongeregeld, zoals ze zichzelf noemen, doen voor de 6e keer met. En hebben dit jaar als thema zieke boeg. Volgend jaar, zeggen ze, worden we beter. Dus ze hebben vooruit gekeken en gedacht van, we hebben nou wat gebouwd, maar dat weet ik gewoon niet. Volgend jaar worden ze in ieder geval beter. En daarom het thema ziekenboeg. Kijk, en dat is ook wel weer leuk, hè. Of de neemt de gevestigde orde op den hak, of de zorgt gewoon voor een hele leuke spreuk. En dat begint het gewoon met de spreuk en de bedingster vervolgens. Ja, dit ben je. Ja. Heel leuk gedaan, jongens, door in Aarsen. Je ziet hier polyester, wordt ook veel gebruikt, of papier-maché of polyester. Achter de bedrijfsarts zo te zien. Die hadden wij helemaal niet zoveel EHBO nodig gehad bij deze optocht. Die zit er helemaal in. Ja. Dan kan ze gerust een borrel drinken, als er toch niet veel werk is. Dat is een goed idee. Optocht nummer 14, Oud-Meelsbeek, CV Gennekwats. Ja, zij hebben wel een thema wat in de gemeente Gennep nogal speelt, Bas. Flink in het neus geweest, hè? Ja. In Gennep hebben ze hulpverleners tekort. Want ze merken dat het politiebureau verdwenen is in Gennep. De ambulancepost is verdwenen in Gennep. Ze hebben eigenlijk nog alleen maar een brandweer die over is gebleven. Dus er zien eigenlijk te weinig hulpdiensten in de buurt. En het duurt voortaan steeds langer voordat die hulpdiensten ter plekke zien. En Europrins, Prins Luc, den gaat knallen als dynamiet. Want Gennep wordt bijna alle hulpdiensten kwijt. Ja, die hulpdiensten komen nu uit Haps en uit Wel. En ze hebben een aanrijd die de limiet van 15 minuten. Maar dat wordt 1 op de 3 keer wordt dat niet gehaald, heb ik begrepen. Dus de burgemeester De Koning dan is er behoorlijk mee aan de slag geraakt. En dan heeft het opgepakt. Dan mag ze ook ernstig zorgen erop. Dus als maar acuut last krijgen van die extra roer. Ja. Geen paniek, hè, want het is gewoon een optocht. Hè. Zien optochtgeluiden. Ja, maar als af, daar hebben wij geluk. Want zoals het er nou naar uitziet, kunt de post van Wel in Bergen te zitten. Dus dan is het maar 5 minuten van hier af. Dus wij komen er beter bij te zitten. Dan hoeft ze ook niet meer zo goed op te letten bij het klussen. Helemaal niet. Leuke pakjes. Ja, dat is niks mis met. Er kan wel gaan water door die brandslang, zie ik net, Bas. Zie je dat? Slangenmens, Oud-Meelsbeek. Maar leuk te zien dat de sfeer zo mooi is op straat. En dat willen we ook heel graag. Carnavalsmuziek en sfeer. Dan hij net iets te lang moeten wachten op de hulpdienst. Ja. Ze hebben hem maar op sleeptouw genomen. Zou je dit nou echt wat mankeren? Zo te zien wel, we zien de poort stief. Net het rechtse poortje een beetje geblesseerd. Oh, dit is ook weer een mooie wagen. De koesjes
van de Erdmannekes uit Nieuwbergen. Maar Koeskes, dat zien dat biggetjes? Ja, wij zeggen hier inderdaad verkens. We hebben in Offeren hebben we nogal een familie die noemen zich de Koes. En dat zien geen verkens, dat bedoel ik niet. Maar daar komt de bijnaam wel een beetje vanaf. Ja. En deze Koeskes van de Erdmannekes uit Nieuwbergen, die zien op safari. En voor deze groep is dat de 27e wagen. Dat betekent dat die al 27 jaar bouwen. En voor de 10e keer hier in Offeren. En er zitten verschillende oud-offers op de wagen, zeggen ze. En dit jaar hebben ze wel, zeggen ze heel eerlijk, we hebben de wagen wel gekocht. Maar goed, we doen mee. We hebben hem lekker opgeschilderd. En we hebben vooral, wij zelf en onze kinderen, heel veel schik gehad tijdens diverse optochten. En ze zijn blij dat ze erbij mogen zien. Hier in Offeren tijdens de halfvaste optocht. Ja, wie gaat er nou weg goed Offeren? Ja, ik snap dat niet, Bas. Wij nog niet in ieder geval. Ze moeten ons echt hier wegdragen en dan komt het door te liggen op de achtergrond, waar het nou heel rustig is. En meedragen ze hier, moet je echt wegdragen, denk ik. Venzelderheide. Een hele leuke uithoek, wie ik uit ervaring in onze provincie. De Waldkrekels, ja, dus is ook vlakbij het Rijkswald natuurlijk door. Die doen voor de tweede keer mee en volgens mij gaan ze zwemmen. Ja, in het fan, zoals wij dat hier zeggen, hè, dat is niet het fan wat bij Venlo ligt, maar het fan wat bij Ottersum ligt. Daar hadden ze een greent gehad en daar hebben ze van de zomer waarschijnlijk nog heel veel gebruik van gemaakt toen het weer en weer was. Maar dat greentgat dat gaat dicht en ze kunnen daar helaas niet meer in. Zij zeggen dan met deze uitbeelding van deze sprookjes blijven bestaan, maar ons greentgat is helaas dichtgegaan. En volgens mij, als ik goed zie, zie ik toch wel wat Efteling-figuren op de wagen zitten, Bas. Echt reclame voor de vastelovend dit, hè? Jongere generatie, enorm bezig met de vastelovend. En als we onze informatie goed hebben doorgelezen, als we ons huiswerk goed hebben gemaakt, het zijn vooral de ouderen die dan bouwen. En als ze dan toch prijzen wint, neem ze dan vooral mee in de optocht. Optocht nummer 41. Ja, dat is van de Maasjoorts, een groep knap, lelijk, 11. En die doen voor de 7e keer met. En ze hebben vorig jaar de HVO wellicht trofee gewonnen. Dat betekent dat ze de overall best waren tussen de 2 optochten van de halfvaste en de wellicht optocht. En dit jaar doen ze ook wel goed mee, want ze hebben als onderwerp Maaspark in Wel. Het is zo dat de gemeente Bergen een plan had voor de Maaspark in Wel en dat is uitgewerkt. En in dat plan daar worden verschillende aspecten metgenomen, zoals natuur, horeca en toerisme. En dit jaar hebben ze dat thema samengevoegd als een sprookje, de kleine zeemermin, Ariel. En dat laat ze terugkomen op de wagen. De gemeente Bergen ziet deze werkzaamheden ook als een mooie kans om het gebied voor waterrecreatie te verbeteren. En het moet eigenlijk in 2025 klaar zijn, heb ik begrepen. Het is het grootste project van de gemeente Bergen. En het wordt geweldig mooi uitgebeeld. Er is ook wat ik live op gezongen, heb ik begrepen. Dus dat hebben we ons goed laten informeren tijdens de wellichtoptocht. Want een van de mede-organisatoren had een zoon. En de zoon had dat live voor ons dus geoefend. Dat doe je in een douche, dat doe je overal. Knap lelijk van de Maasjoerts het wel. Dus er bestaat ook een klassement over de 2 optochten. Ja, vanavond is de uitreiking van de 5e trofee van de HVO wellicht trofee. Dus overal over de 2 wordt één gezamenlijke winnaar genoemd vanavond in de tent, na 7 uur. Ja, dit is een hele subtiele verwijzing naar Oost, dat we volgens mij de mond moeten houden. Ze komen uit Siebegewald, stop met kwatsen. Ja, Bas, en als ik kijk wat voor informatie wij over dit groepje hebben, dan zien we ook redelijk snel uitgepraat. Want het onderwerp is zomerkriebels. En ze zeggen, het was fuste warm, maar met carnaval zuipen wij ons eren. En dat is de informatie waar wij het mee moeten doen. Is heel lekker kijken of het fuste warm is. Ja, maar het was toch ook veel te warm. Wij hebben toch ook samen metgemaakt dat dat ik bijvoorbeeld in mijn tuin kwam en dat de bloemen, de gieters met uit de handen trokken. Zo dreug was het hier in Hof, zo warm. En wat had ik metgemaakt? Nou, ik weet dat ik zat van de zomer in Hof en het stoof bij mij omdat er scheep door de Maas kwam. Ja. Zo warm was het hier. En ik heb zelf van een vriend van mij gehoord dat er stonden de knieën aan de deur.
die belde aan en mijn vriend doet open en zegt, wat wil je dan? Ja, zei hij, mag ik alstublieft in een diepvries? Het was die afgelopen zomer. En ook hier weer geldt, geen extra punten voor de muziek. Dit jaar, hele mooie creatie. Alles beweegt. Dan gaan we weer naar een toerswedstrijd. Die komen nu te offeren, Nedeg en Loop maar gewoon. Ja, dit is een samengevoegde groep inderdaad. En dat zien eigenlijk de vrienden van onze Prins Bert. En Prins Bert is eigenlijk de grote kaarttrekker altijd geweest in het bouwen van wagens. Dit jaar moest hij dat aan zich voorbij laten gaan. De vrienden hebben het echt wel opgepakt. En ja, dat hebben ze geweldig gedaan. Ze hebben als thema genomen Bob de Bouwer. Ja, en onze Prins Bert, dat is een bouwer. Dat is een bouwman in hart en nieren. Is nu zelf bezig met zijn eigen huisje. Het overigens ook metgeholpen aan alle wagens in Afferden. Want hij had er een enorme grote kraan bij het huis staan. Om de poppen op de wagen te laten zetten. Dat had Prins Bert aangeboden. Bert, onze bouwer. Uitgebeeld door Nedeg en laat maar gaan. Dat is een groep van meer 50 personen. Die hebben ze weer in elkaar gegooid. En daar zien ze de vrienden en vriendinnen van Prins Bert ten Eerste. Wordt hij nou ook al heel lang genoemd hier in het dorp? Als ziende, dat wordt een keer prins. Ja, ik zit zelf bij de Al Prinsen en we mogen ook een stem inbrengen. Ik kan beamen dat Prins Bert regelmatig genoemd is geworden. Dus het is mooi dat Prins Bert ook gekozen is. Hij is van alle meerten thuis. Hij is bij de kindervakantiewerk, hij is bij de fanfare, hij is bij de Joekskapel. Hij zet zich in voor het dorp en dat is een stukje waardering voor zijn werk. En hij mag nu teruggenieten. Alles wat hier gepresenteerd wordt, dat is voor hem. En hij heeft ook genoten met volle teugen volgens mij. En hij is nog lang niet moe. Hij wordt hier ook al heel lang genoemd. Dat klopt. Met de nadruk op heel lang. Ja. 2 meter en 4 echte centimeters. Zoals ze het zelf omschreef. We gaan weer door het fan. Heb ik me net door Matt in laten fluisteren. Fans hadden heden, maar ze zeggen ze gewoon het fan tegen. Altijd gek. Vrolijke types, denk ik. Joek zich. Nou, ze hebben wel iets heel moois bedacht. Ze hebben een politiek thema aan een mooie spreuk gekoppeld. Gennep heeft eindelijk glasvezel. Die krijgt glasvezel. En dat vinden ze een schot in de roos. En als je goed naar de wagen kijkt, zie je een schot daar zitten. Dan zich gerichtheid op dat eentje wat ervoor zit. En met een schot in de roos, en het is een Schotse Hooglander, willen zij aangeven dat ze heel blij zijn dat de gemeente Gennep besloten heeft een glasvezelkabel aan te laten leggen. Ja, en ik spreek ook uit eigen ervaring als ik zeg dat als eenmaal de glasvezel wordt aangekondigd, dan kan ze ook niet meer wachten totdat die er is. En dat kan soms nog best wel even duren. Ja. In Offeren wordt nou de activiteiten opgestart om te kijken of we ook glasvezel krijgen. Ik weet niet of dat volgend jaar iets voor de nieuwe uitzending zou kunnen betekenen, Bas, maar we zullen er ons best voor doen. Ik ben er bang voor. Ja, volgende week is voor mij de eerste vergadering inderdaad. De ambassadeurs hebben zich aangekondigd, dus ja. Wagen nummer 70 is een wagen van de Kulut uit Wellerlooy. Volgens mij is het ganse dorp heen. Als dat maar niet slecht nieuws is weer voor het inbrekerschilder. Ja, dat hoop ik niet voor hun. Maar dit is in ieder geval de prinswagen van CV de Kulut met prins Erik ten Eerste en zijn adjudanten Hans Theeuwen en Mario van Giezen. Prins Erik ten Eerste op de wagen van de Kulut. Aha. En volgens mij hebben ze dan hele mooie uitkijktoren dan daar aan de Rijksweg in Wellerlooy staat. Dan hebben ze hier uitgebeeld. Ja. Je ziet trouwens dat de prins niet zijn steek en zo op heeft. Dat komt omdat ze aangesloten zijn bij de bond, bij de carnavalsbond. En dan is het na carnaval niet meer gerechtvaardigd dat je een steek dan wel ander outfit laat zien op de straat. Dus als woensdag is het dan geen... Eigenlijk wel jammer, want nu kunnen we eigenlijk niet goed zien wie de prins is. Ja, dat stond net boven op de toren met zijn adjudantes. Ja. Leuk ten toren ook, want hij had allerlei namen gekregen. Hè? Ja, de Euromast, want hij moest een euro betalen om erin te komen. Ze noemen hem ook wel
eerbiedig de frieteut. Het is wel gebouwd door een Bergse firma, geloof ik. Die hebben er hele ziel en zaligheid ingelet. En volgens mij inmiddels ook een prijs voor gekregen, als ik dat goed heb. Het is in ieder geval een fantastisch uitzicht als ze de moeite neemt om hem te beklimmen. Ja, je zit ook naar Offeren kunnen komen, Bas. En, dit is een ijzeren variant in De Looy. Maar in Offeren hebben we een houten variant, ook zeer de moeite waard om eens te komen bekijken. De wat verschil is tussen een ijzeren variant en een houten variant, hè? Ja, daar heb ik iets van vernomen laatst. Ja, den holteren de brand langer. Optocht nummer 8. Uit Ottersum. CV. Ho eens even. Ja, en zij hebben zich laten inspireren door de musical courts in Nederland. Zij hebben The Lion King volgens mij groot op de wagen zitten. The Lion King, waar we vorige week volgens mij van gehoord hebben dat het de musical is met de meeste prijs en zelfs de meeste toeschouwers. Ja. Nog meer dan Soldaat van Oranje. En dat is voor u de inspiratie geweest om de grote leeuw van The Lion King om dan in een optocht hier in Offeren te brengen. Ja, dat klopt. De musical had inderdaad 3,3 miljoen bezoekers getrokken, terwijl de Soldaat van Oranje op 2,8 is blijven hangen. En wat we dan niet weten is of deze groep met deze wagen ook prijzen heeft gewonnen. Zou je eigenlijk wel motten, hè? Zullen verwachten, hè? Ik kan de musical muziek er niet helemaal in herkennen, Bas. Nee, ik ook niet. Nee. Ja, dit doet me dan denken aan het carnavalsliedje van Paul en Leo 2 keer afgezaagd en nog te kort. Want dit is gut net. Ja, ze kunnen toch nog goed door de stroot heen. Oetmaashees. Ja, het is van de Bliekers uit Maashees en ze doen hier in Offeren voor de eerste keer met. En ze hebben als thema kermis genomen. En eigenlijk vieren ze door in Maashees de hele jaar door kermis. En dat is, zeggen ze, daar leven we voor de kermis. En kennelijk is dat nog altijd goed vertoeven door in Maashees tijdens de kermis. Terwijl het hier en daar in de dorpen afnemen is, blijkt het in Maashees dan nog goed vertoeven te zien. En, ik mis wel een paar pupjes. Zou je die misschien met de vaste lovend roet gewijd zien? Het zou kunnen, want ze hebben ook hier en daar wat uitgedeeld. Nou, het touwtje trek ik ook nog, zie ik. Ja, dat is wel een grote prijs. Ja, touwtje weg betekent orkaan, hè? Ja, zeker weten. Zeker weten. Touwtje na het regent. Er is nog plaats. Wat zou je een keertje kosten? Volgens mij moeten die eraf schieten, of niet? Dat zal het zien. Ottersum hebben we carnavalsvereniging Hoppatee. Ja, ze hebben als onderwerp Boer zoekt vrouw. Volgens mij hebben ze er ene in dat gezelschap dan eigenlijk, zoals ze het zelf noemen, een chickie aan het zoeken is. Kobus. Kobus, ja, Kobus, dan is naastig op zoek naar een chickie. Ik kan hem één advies geven, Bas. Vanavond in de tent, ik schat dat er zo'n ruim 1000 zullen zien. Ja, maar dan moet u wel een keertje hebben. Ja, dat kan. Maar misschien kan hij dat nog wel via kan hij daar misschien nog wel aankomen. Als een soort van ontwikkelingswerk. Als een soort, ja, precies. Ja. Dat zou je misschien kunnen. Ze komen trouwens uit Ottersum en in Ottersum hebben ze metgedaan en ook aan de grote optocht in Sint Agatha. Dat is dat hele grote dorp bezijden van Kuik. Ik ben er volgens mij nog nooit geweest in Sint Agatha. Sint Agatha ligt ook aan de Maas, Bas. Het ligt aan de Maas, alleen aan de andere kant. Je wordt bijna zeggen aan de verkeerde kant van de Maas, maar dat is niet. Nee. Oetheumen
Ja. Carnavalsvereniging Nooit Genoeg. Ja, de CV, de Rare Schutters, zoals ze zichzelf noemen. En ze hebben als thema genomen, wij bouwen aan een bouwplek. Want in elk dorp is wel een groepje vrienden die het kent, dit probleem. Graag een auto willen bouwen en een wagen willen bouwen voor de optocht. En geen plek kunnen vinden. En dat hebben deze jongeren ook ondervonden. En gelukkig, zeggen ze, gelukkig kwam er een plekje vrij in een schuur. En hebben wij vanaf januari pas kunnen gaan bouwen. Vandaar dat dit het is, wat het is. Maar we zijn heel blij. We hebben nu een vaste bouwplek. En ze gaan komend jaar veel vroeger aan de slag. En ze beloven heel veel goeds voor de toekomst. Terwijl de camera omhoog gaat, ik ben enorm benieuwd wat een eekhoorn bovenop de kraan doet. Zien we hem nog? We zien hem! Ja, daar is hij! Ja, dan had alle noten op de zang volgens mij. Dat zat vanmorgen bij mij naar achter in de tuin geloof ik. Ja, je zit een grote tuin eigenlijk. Dat dan eekhoorn. Zelf opgezet, man. Optocht nummer 16. Berntoeswedstrijd Oetofferen. CV, niks geleden. Ja, zoals we net al gezien hebben, hebben andere dorpjes een groepje jongeren die aan de optocht meedoen. Nou, wij hebben dat gelukkig ook. Hè. Wie de jeugd heeft de toekomst. En zij hebben het onderwerp ruimte gepakt. En de zomerhitte in Offeren die zat op dwars. Daarom vieren zij de carnaval op Mars. Ze hebben aan verschillende optochten hier in de hele regio hebben ze metgedaan. In Offeren, in Boxmeer, de regio-optocht in Bergen. En natuurlijk hier ook op de halffasenoptocht in Offeren. Eigenlijk is dit een groepje waarvan wij denken, nou ja, dat zullen de mannen en vrouwen zien die over een paar jaar die hele grote wagens weer gaan bouwen. Laten we het hopen. Moeten ze wel betere dansjes instuderen. Nou, alles op zijn tijd. Eerst bouwen, dan dansen. En je kunt zien waarom die zich niks geleden noemen. Ja, ik wil ze morgen vroeg nog wel even zien. Hè? Dan beloven we niks. Dan hebben die een andere naam, dat weet ik zeker. Hebben ze ook een uur te weinig geslapen. Hè? Want we gaan allemaal de klok natuurlijk vooruit zetten. Ja. Optocht nummer 46. Oetmaashees. Kunt niet zo nauw. Ja, dat is ook een groep van de Bleekers, een groep van 20 man. Ze doen hier voor de derde keer mee en hebben een heel opvallend thema genomen, oud-Hollandse muziek. Want ze zeggen zelf, tegenwoordig horen we alleen nog maar popmuziek van op YouTube, Spotify. En ja, wij laten de oud-Hollandse muziek spreken. En ik zie alweer een nieuwe functie van Prins Bart en Ursten langskomen. Ja, Prins Bart, nou... Het is eigenlijk zo, een van de adjudanten, dat heet ook Bart, dat is Bart Wolters. Dat is de adjudant van onze Prins Bart en het een functie als oud-dirigent van de jeugd. Het is een adjudant? Ja, het is een adjudant. En dan heeft kennelijk muziek gecomponeerd en die laten ze dat uit het orgel stromen. Dus de adjudant van onze Prins Bart, dan heeft ervoor gezorgd dat daar muziek uit komt. Wel mooi gemaakt. Mooi gemaakt, ja. En ze zijn ook heel blij. Optocht nummer 61, Oetbeugen. Aan de gunnekant van de Maas, ook erg mooi gemaakt. Buggersgevolg. Ze hebben als onderwerp rock and roll. En dat thema beelden ze uit met twee, volgens mij, oude Amerikaanse rock and roll auto's. En wat ze heel mooi hebben geschreven, en dat horen we heel graag, wij hebben zin in een halffasenoptocht. En ze doen ook al een aantal jaren met Bas. Dus het zijn echt ondertussen vaste deelnemers geworden aan een halffasenoptocht in Offeren. Maar als zo'n jong jongen al kwalitatief dit soort wagens bouwen, ja, dat belooft echt wat voor de toekomst hier. Dat lijkt me ook, ja. Want het is niet iets wat ze in een paar avonden even in elkaar hebben geflanst. Dat is duidelijk aan de wagen. En alle details die je op de wagen ziet, is dat heel duidelijk af te zien. Niet naar CV de Tierenliers. Juist, CV de Tierenliers. En die komen uit Groesbeek. Ja, dat is ook van CV de Feestneuzen en het echt. En, ze hebben als thema een vorst op het spoor. Dit jaar hebben ze een eigen wagen gebouwd. En ditmaal hebben ze een trein en een gouden koets gebouwd, zeggen ze. Ik zie niet echt heel veel goud, maar goed.
En op het spoor hebben ze dat in de sneeuw gemonteerd, zeggen ze. En hierdoor komt vorst op het spoor met een dubbele betekenis naar voren. Ja, we ondervinden het natuurlijk allemaal wel eens een keer. We gaan met de trein en hij staat stil. Of er liggen blijtjes, of er ligt snij op het spoor en hij rijdt niet. Dat had de groep van de tierenliers uit Groesbeek als onderwerp genomen. Zou je dit dan nog in een dwarsligger zien, de vorst? Vast wel. Die hadden wel eens. Dit heeft toch wel de mooiste plek van allemaal. Bovenop de locomotief. En dan komen we door Nieuwbergen. Carnavalsvereniging De Rooiers. Ja, wat we straks zeiden over Gennep. Daar komt zeker de glasvezel. En zij doen hier voor de eerste keer mee. En zij maken zich volgens mij een klein beetje hard dat een glasvezel Limburg, dat dan ook in de gemeente Bergen het glasvezelnetwerk wil aanleggen. Het is een groepje die gemiddeld 15 jaar zien, dus ook weer jeugd die hier op de straat is. En wat het mooie is van dit groepje was, die hebben in een optocht in Bergen, hebben ze de publieksprijs gekregen van de Alde Knip in Bergen. En de Alde Knip, dat is door een stimuleringsprijs van andere bouwers. Dus de andere bouwers van carnavalswagens hebben dit groepje de publieksprijs gegeven. Eigenlijk als stimulering om vooral door te gaan met het bouwen van carnavalswagens. Nou, wie leuk is dat als ze van de concurrentie de complimenten Chris. Dit is optocht nummer 40, het nummer is van de wagen gevallen. Maar ze komen uit Groesbeek, carnavalsvereniging. Zo, daar hebben we. Ja. Dat is voor de 11e keer hier. En ze hebben dit jaar als onderwerp de dierenactivisten niet meer in bedwang. Wij eten Bambi Pang Pang. Ja, dat is natuurlijk, het alles te maken met het afschieten van de herten op de Oostvaardersplassen. De provincie Flevoland heeft opdracht gegeven om zijn ruim 1800 herten af te schieten. En de stichting Fauna for Life had een bezwaar ingediend om deze vergunning af te wijzen. Maar dat is helaas niet gelukt. De rechter heeft het niet afgewezen. En volgens mij is inmiddels het afschieten al gebeurd. Kunnen ze volgend jaar een wagen maken over het afschieten van wasberen misschien. Optocht nummer 13 uit Sambeek. Het gut net. Ja, ik denk dat alle kinderen even de kant de figuren op deze wagen heel goed zullen kennen. Ik zie SpongeBob, ik zie Patrick, ik zie Plankton. Kijk maar eens, daar komt die volgens mij als een soort hamburger naar boven toe. Ik ken ze ook heel mat, de figuren. Ik heb hier jaren om te kijken, mij kijken dan toe. Oké, dan kunnen we ongeveer gokken hoe oud ook kinderen zien dus, Bas. Ja, nou, zij zien een vriendengroep uit Sambeek en uit Vortemullen. Hebben die nou een live zanger mee? Dat meen ik ook, ja. Of je hebt de microfoon van een van onze verslaggevers afgepakt. Dat zou ook kunnen. Dat is natuurlijk wel erg leuk. Ik zou hier als jury extra punten vergeven. En volgens mij wilde hij ergens zingen, want hij heeft toch een kleur, de gas. En het was niet de kleur van SpongeBob. Daar is hij! Daar is hij. Kijk. Ja, het was een zware delegatie uit Sambeek. Zoek ik zo in de gauwigheid. We gaan naar, is wel leuk, is dit een skihut? Optocht nummer 62. Uit Meelsbeek. Ja, dus gemottig waar. Gemottig waar, inderdaad. Want het probleem van deze groep is dat ze door het sluiten van de café een probleem hadden. Dus met de café De Durpel op de Schub openen wij onze eigen club. Het café is op schub gegaan en is plat gegooid. En daarom opent de jeugd van Meelsbeek een eigen club. En die hebben ze gebouwd op wielen. En die komt hier voorbij. En direct erachteraan de Klepzeikers uit Groesbeek. Ja, dit gaat over de VAR. Ja, de nieuwe regel in het voetbal. Waar we eerst op het scherm gaan kijken of het wel allemaal klopt. Wat je als scheidsrechter wilt beslissen. En die videobeelden, je ziet ze daarboven allemaal voorbij komen op de wagen. Die bepalen voortaan of dat de scheidsrechter het goed heeft of niet. Ik zag trouwens, de score was 21-11 geloof ik. Dus ik denk dat de VAR niet het hoeven in te grijpen dit keer. En de naam van deze groep, dat komt van de Klepzeikers, komt van een klepbox. En je weet wat een klepbox is, geen lulpiep, is geen broodbox, maar een klepbox. Dan hoefde de rits niet los te maken als je moet plassen, hoefde alleen maar de klep hem leeg te doen. Dit is een Chinese molen uit Groesbeek. Carnavalsvereniging Nul maar niet. Ja, die hebben als onderwerp camping.
de Chinese molen. Een nadruk op ping, want ook in Groesbeek er is de camping De Oude Molen overgenomen door een Chinees. Kunnen we het eten doen uit de magnetron opzoeken? Ping! Ja, dat hebben we hier in Afhok. Hebben we ook Mi Ping gehad. Dat is een heel verhaal. Dat ga ik nou niet uitleggen. Daar komen we een andere keer wel op terug. Maar in Groesbeek hebben ze dat dus ook. De Chinees heeft er een camping overgenomen. En, deze wagen is trouwens gebouwd in een van de zogenaamde Nissenhutten in Groesbeek. Er staan 20 van die hutten waar allerlei groepen dus in kunnen bouwen. Dus met 20 groepen daar in Groesbeek bouwen ze dit soort wagens. Er is ruimte gecreëerd. En daar halen ze ook de kwaliteit van de wagens enorm met in stand natuurlijk. En het is gezellig met 20 groepen bouwen in een van die Nissenhutten. Ja, dat is eigenlijk een droom. Hè? Als er zo'n grote locatie is, wordt ze met 20 groepen kunnen bouwen. Ja, in Wel hebben ze dat ook. Daar zitten ze bij Niederrhein, daar hebben ze ook van die bunkers. En daar bouwen ze ook. En dat is geweldig. Er komt één keer de frietkraam voorbij en gezellig. Uit Nieuwbergen. Goeie toei. Het is goede toeven ook op het terras. Ja, ook Goeie Toei heeft zich laten inspireren door de grote bosbrand in het natuurgebied Maasduinen van de afgelopen zomer. Waar alle brandweerkorpsen van de hele regio hebben moeten uitrukken. Inclusief volgens mij de laatste rode wagen die hier achter deze creatie aankomt. Ze hadden de publieksprijs in Nijbergen in een optocht. Ze waren eerste in de regio-optocht. Dat is een optocht die 's maandags in Nijbergen, 's maandagsmiddags in Nijbergen plaatsvindt. En ze hebben al metgedaan in Boxmeer. Dus het zijn ervaren optochtgangers. Goeie toei. Die hier in de halffase optocht ook nog een keer met lopen. Slachtoffers gevallen bij de brand. Of toekomstige slachtoffers uit een optocht. De dorst was geblust, zag ik net. Maar het is wel zo inderdaad. Er is enorm veel brandweer op afgekomen uit de hele regio. Zelfs van Helden, Venlo, maar zelfs de plaatselijke agrariërs hebben tractoren. Van alles is er naartoe gegaan naar Reinersmeer om te blussen. Hier verleen de afval met grote zeiktonnen met water. Die hebben zelfs metgeholpen. Dus het is een behoorlijk grote brand geweest die op een bijzondere wijze is geblust. Ja, Prins Heerlijk stiert ze hier langs de kant met dit weer. En Prins Heerlijk stiert ook de prins van Nijbergen op de wagen, althans dat ga ik vernoemd. Want hij komt er nou aan, de prins van Nijbergen, Twan de Tweede. Ja, en Twan de Tweede, dan is toevallig ook lid van de vrijwillige brandweer. Dat is ook prins Twan heeft deelgenomen aan die blusactie. En hij had ook als leus dit jaar sirenes uit, trekkers van het land. Nou gaan we de vlammen blussen van onze eigen binnenbrand. Daar staat hij linksboven, dat is Twan de Tweede. Hij is ook lid van de vrijwillige brandweer en werkt bij de gemeente. Je ziet dat hij ook geen stekers overal. Ze zijn ook aangesloten bij de bond. Maar goed, ze doen ieder jaar met en hebben er veel schik in. Prins Twan de Tweede met zijn prinses en zijn hele rood. Kijk eens wat een pleetje. Dansmarietjes, alles erop en eraan. Kijk, zo ziet een gezellige dag. Oet met z'n allen. Ja. Door Oet. En die gaan straks met z'n allen, of in ieder geval een groot deel ervan, gaan nog even gezellig naar de tent. Gaan ze nog even samen nog genieten van wat toch allemaal gepresenteerd wordt. En dan hebben ze een geweldige lange dag, moet ik zeggen. Want ze zijn al vanaf 12 uur op pad. Bij het opstellen bij de invalswegen richting af. Dus vanaf 12 uur ongeveer zijn deze gasten onderweg, zou ik maar zeggen. Ja, dat haal ik eigenlijk wat woorden naar voren die misschien niet... Ik heb geen idee wat ze over is, André. Maar en dat is dan tot vandaag, een uur of 2, 3. Dus die hebben een behoorlijke dag. Maar ze zien wel gauw toe. Die kunnen ongeveer een hoestuk groepen. Dat kan, maar ik neem aan dat als je er in de buurt komt zien dat er enorm veel fietsen staan. Dus ze zijn allemaal zeer verstandig en gaan met de fiets nu. Taxis rijden er ook bijna niet meer. Dus, en ze komen van heinde naar verre. Ja, ook een dorp waar ik altijd heel graag kom. Dat is namelijk Uien. Optocht nummer 44.
de strooihurkers. Nou, en ik kan horen, Bas, dat geen dukker komt, want het is inderdaad geen aaien, maar het is uien. Heel goed, de suikerpinnen uit uien. Ze doen al voor de 12e keer mee, dus dit zijn eigenlijk onze vaste deelnemers, die alle jaren er al bij zijn geweest. En zij hebben als onderwerp dit keer de Polenhotels, want tussen Wel en Bergen worden er allerlei woongelegenheden gecreëerd om alle Poolse gastarbeiders die hier vooral in de land- en tuinbouw werken, om die te huisvesten. Volgens mij hebben ze dat ook in het Pools onder op de wagen staan, maar mijn Pools is niet zo sterk dat ik dat allemaal zo meteen even kan vertalen. Ja, ik zag iets over Google Translate staan op de wagen ook, maar ja, ook dat redden we niet om dat nou te gewoon doen. Het is wel mooi hoe ze er den toren gemaakt hebben van zo'n flesje campinggas. Hè? Zie je dat? Ik mis eigenlijk maar één ding op deze wagen en dat is de pooldanseres. Wagen nummer 66 was. Mooi zat. En die komen nu aanrooien. Ja, precies. Die hebben een hele reis achter de rug met zijn 60, als ik het goed heb, 60 personen. En ze hebben als onderwerp genomen, ik hou van Holland. Ja, dat is een heel algemeen onderwerp. De televisieshow kennen we natuurlijk allemaal wel. En daar hebben ze het een beetje op geënt. Dus ze hebben een mooie, ik hou van Holland wagen, zeggen ze. Met aan de zijkant Amsterdamse pandjes. En verder, het is allemaal geloof ik van hout gemaakt. En volgens mij alle jongeren die het guf en wanrooi, die zitten hierbij. Ik zie even ze tellen, 58, 59, 60. Ja, zit er precies, compleet. 60 was. Klopt. Kan zich tot 60 tellen, Ja. Maat. Nee, 2 keer tot 30. Oké. Of 3 keer tot 20. Dan kunnen we allemaal meedoen. Nee, kijk nou toch eens. Ja, ongelooflijk hè. Lentefeestje. Ja, als gebed was dat er een 1700 mensen in de optocht zitten, ja, dan is dit er een behoorlijk aandeel aan natuurlijk. Prachtig decor met het kapelke. En de vlag van de Pijas. En ertussendoor de optocht. Optocht nummer 31. Moet kunnen. Zo het inderdaad de carnavalsvereniging. En ook die komen hier gewoon nu de deur op moet offeren. Ja, ook een groepje die al een aantal jaren in afgaande optochten meedoen. Als je trouwens hoort, hier hoorde op de achtergrond het carnavalsliedje van Offeren. Je kunt het horen, Bas. Het is het Prinsenliedje. Ieder jaar wordt dat minstens 100 keer met de carnaval voor de prins hier gezongen. Je kunt geen offersen vinden die dit liedje niet helemaal met kan zingen. Kun je hier trouwens ook meteen zien. Hun onderwerp is Arriva is duk te laat. Ze hebben het erover dat Arriva openbaar vervoer heel duk te laat is. En er zitten nogal wat studenten bij die links en rechts dorp uit moeten om te gaan studeren. Dus ze hebben er nogal wat last van. En daarom gaan ze maar als conducteur de straat op dit jaar. In Polonaise. Ja, en dan heten ze Arriva. Dat betekent arriveren, maar dat doen ze dus niet. Wacht even, als u misschien een toepasselijkere naam zien. Optocht nummer 36. En die zoeken hier de grenzen op. Dat is carnavalsvereniging tot het Rentje uit Nijbergen. Ja, die hebben inderdaad het Rijntje opgezocht en dan gaat het puur over de temperatuur. Het land nat halen was afgelopen zomer een heel kawaii, zeggen ze. En dat was het natuurlijk ook. Zoals we straks al memoreerden, dat het hier stoof op de Maas, dat de kneent ger in de diepvriesbaan en dat de bloemen de gieters uit de hand trokken. Dat was natuurlijk ook in Bergen aan de hand. En vandoor hun thema zomerwarmte. Maar ze hebben nou meer energie als van de zomer, dat zie ik wel. En toen zaten ze aan de Maas, lekker onderuit gezakt, met het pilsje inderdaad in de hand. En toen waren ze veel minder actief. Mooi gemaakte wagen ook. En dit is ook een typisch voorbeeld van wie kent ze toch als grote groep er leuk uitzien met eigenlijk een hele simpele manier van verkleien. De dorenstrui, wie kent hem nog? Hè? Zoals wij dat hier noemen, ik weet niet wat je dat tegen zegt, tegen een stripjestrui. We zijn hier een dorenstrui. Peppy en Kokkie? Nee, maar vroeger in de carnaval had iedereen een dorenstrui. Dat is dat rood-wit gestripte t-shirtje, dat kan ik met blauw zien, blauw-wit. Daar is allemaal een mik voorbij gegaan. Geef niks. André. Geef niks. Maar die is ook wat ouder als mij. Dankjewel.
Twee grote kinderen die de wagen finaal. Het is waar. Ja, dit is waar, ja. Dit is waar. Dit is een loopgroep, Bas. Een loopgroep uit Siebegewald. Doe nou dit jaar voor de eerste keer met. En als je ziet, het zien vaders, moeders en kinderen. En ze hebben als thema met ons Prins Pietje aan het roer. Gaan wij als carnavalspietjes on tour. Ze hebben pakjesboot 11 hebben ze nagemaakt. En de prins van de Bessenbinders van dit jaar heet Peter. Dus ik denk dat Prins Pietje een verwijzing is naar den Peter. En ja, de pakjesboot 11 en de gekleurde pieten, waar dat een verwijzing naar is, dat zal denk ik iedereen in Nederland wel weten. Ze hadden de eerste prijs trouwens, de eerste prijs en de publieksprijs in Siebegewald. Onze collega ligt in het ziekenhuis. Och, Germ. Wat is het, Tony? Oh, Tony leed in het ziekenhuis. Nou, groetjes aan Tony in het ziekenhuis en van harte beterschap. De vrouw die van de Rood, van de Bessenbinders uit Siebegewald, ook weer een loepersgroep. Ja, en die hebben als thema de vrouw in mooie kleuren. Ik denk dat ze net voorbij kwamen, Bas. Ja, die hebben we net gezien. Ja. Met de groeten aan Tony. Ja, dat klopt. Niet te verwarren met witte Tony. Het was de fotograaf van Siebegewald die dat in de hand had. Dus ja, dat klopt. En dan hebben we startnummer 27. Ook weer Bessenbinders. De Prinsenwagen. Siebegewald. Prachtig een tractor trouwens. Ja, en dat staat er ieder jaar fijn bij. Dat wordt fijn gepoetst. En dit jaar is hij gepoetst voor prins Peter de Eerste en zijn prinses Rianne van de Bessenbinders uit Siebegewald. Die ook een geweldig jaar weer hebben gekend. Ook altijd zeer actief zijn in het organiseren van alles en nog wat. En met name het Prinsenbal, dat staat altijd hoog aangeschreven. Dat is Siebegewald. Dat is een hele happening waar weken aan gebouwd worden. En de Peter de maakt het bond. Zeker. Is ook een flinke vuifnummer. Dus dat hij in ieder geval bekend. En daar had iedereen met op de slijptouw genomen. Ze zien dat tot op het tandvlees gegaan. Door in Siebegewald bij de Bessenbinder. Chique wagen. Ja. Ja, ik mag het nog een keer zeggen van Matt. We gaan weer naar Uien. We gaan naar Uien, inderdaad. Sloebers. Nummer 52, de Sloebers. Een groepje die, ja, ook al voor de 12e keer hier in Offeren meedoet. En ze hebben als onderwerp 2 keer 11, want ze bestaan dit jaar 22 jaar. Ze hadden niet zo'n hele grote bouwplaats, dus ze hebben zich wat moeten beperken. En ze hebben gebouwd in de stijl van steampunk. En al die 21 vierkante creaties, die kun je ergens op deze wagen met foto's of afbeeldingen weten te ontdekken. Dus 22 jaar Sloebers komt eigenlijk hier met één wagen in één keer voorbij. En die hebben volgens mij in het verleden al wat prijsjes gewonnen. De Prinsenwagen. Ja, dat is alweer uit Uien. Ja, dat is de Prinsenwagen uit Uien. Dat is de prins dat het laatste moment pas uitkomt. Op het moment dat wij de prins al weken in onze gelederen hebben, dan komt die in Uien op de zaterdagavond. De prins uit. En dit jaar was het prins Bram de Eerste. Hij staat hier links. En rechts langs hem, daar staat jeugdprinses Manon. Die had zich ook mogen vervoegen op deze Prinsenwagen. Uien, onze kleinste dorpje. Ja, jeugdprinses Madelon staat erbij, inderdaad. Toch leuk. Jong en oud hier verenigd op deze wagen van de Suikerpinnen uit Uien. Bram had ook als slogan: blief wie je bent, geniet van het leven en vier carnaval groots. Ja, dat zijn mooie wijze woorden. En een suikerpin is toch een sokkerbied, of niet? Ja, dat klopt. Klopt. Maar dat klinkt niet zo mooi, hè? Suikerpin. Optocht nummer 18. Mooi niks uit Sambeek. Mooi niks, die hebben als onderwerp piraten, een grote piratenboot. En het mooie is, de informatie die ze ons aanreiken, daarin zeggen ze, al sinds 2011 bouwen wij prachtige wagens. En dit jaar is hij onverwachts, zeggen ze er zelf bij, ook weer heel erg mooi geworden. Stellen we ervoor dat zij het
zo bedoeld hadden, dan zou het toch een geweldige mooie wagen zijn, of niet Bas? Ja, bouwen die met de oer gedicht of zo. We zien wel eerste geworden in Sambeek zelf. Ja, en als dit onverwachts is, dan zou ik de wagen wel eens willen zien als ze dan verwachts heel erg mooi willen bouwen. Maar ik denk een mooie manier om te omschrijven dat ze zichzelf niet heel serieus nemen. Precies zoals de vastelovend bedoeld is. Mooi buurtje. Optocht nummer 33 uit Ottersum. Ja, die doen hun naam hier aan, want die zien nooit thuis. Inderdaad, die zien al 11 jaar lang nooit thuis, want het is hun jubileum. 11 jaar lang bouwen ze al samen en na 11 jaar bouwen willen ze de vaart er nog in houden. Je ziet rondom foto's met al hun creaties van de afgelopen 11 jaren. En ze doen met de hele groep al lang met. Kleine 20 personen. En ze hebben er nog altijd zin in. Kunnen nagaan. 11 jaar geleden waren het nog met drupjes zoals ze hier zeggen. Sneuzels. Hier zeggen ze, er zat inderdaad een sneuzel bij, zag ik trouwens. Ze kwam net voorbij. Maar dat zien van die kleine rakkers die dan meedoen en dan na zoveel jaar sowieso op straat weten neer te zetten. Hartstikke mooi. Ja, heel actueel in Wel, ook op andere plaatsen, zoals Ubaksberg bijvoorbeeld. Het komt wel, de kroegen in Wel, die gaan dicht. Ja, Wel heeft op dit moment nog 2 kroegen. Dat is Veenk aan de Rijksweg en onder de Linde van Sjaak de Schroet, midden in het dorp. En die kroegen die gaan allebei die dicht. Ze hebben geluk dat Sjaak de Schroet, dat gaat in het MFC de Buun. Daar gaat hij een bruin café starten. Maar ja, zoals in heel veel dorpen gaan die cafés dicht. Dus ook Wel zal het dadelijk met 1 kleine horecagelegenheid in MFC de Buun moeten doen. Maar ook dat overleven ze wel. In Wel. Ooit het leukste dorp van Limburg. En nog altijd een van de leukste dorpen van Limburg. Optocht nummer 45. Die zijn begonnen met bouwen, maar kregen het niet helemaal aan volgens mij. Half werk hier te zoeken uit Maashees. Ja, die hebben als thema gekozen casino. En dat is hier goed te zien. De gokkast. De eenarmige bandiet hebben ze uitgebeeld. Het draait. Casino zien we trouwens vaker als thema terug in de optocht. Op een of andere manier heeft dat toch een aantrekkingskracht. Al zie ik de jeugd er volgens mij niet hun euro's aan verknallen. Dat zien toch andere generaties die dat doen. De jeugd heeft liever plezier onder het genot van een drankje zoals je hier ziet. En de gokkast, daar kunnen ze beter maar vanaf blijven. Want ze zien euro's die je te snel kwijtraakt. Lekkere vrachtwagen. De vrachtwagen is volgens mij groter als de wagen die erachter hinkt. Kunt men in ieder geval uit heien. En dat zijn 2 groepen die zich samengepakt hebben. De raddraaiers en Rapnodentap. En misschien zien ze al Rapnodentap gewoon, want het is niet zo druk achter de wagen. Ja, de wagen gaat erover dat er in Heijen een evenemententerrein is. En eigenlijk een terrein waar vaker een grote tuin staat midden in het dorp. Maar dat terrein is nou door de gemeente, in opdracht van de gemeente, werd dat veranderd tot een terrein voor seniorenwoningen. En ja, zij vermommen zich eigenlijk een beetje als ouderen in de hoop dat ze zelf achter de geraniums mogen gaan zitten door. Het is trouwens de groep waar als het schijnt, incognito, ja dat zal daar wel zien met die muts en die veren en de cape waar incognito prins Lars van de Wortelpin uit Heijen in midloopt. Eens even kijken of die hun naam hier aan doen. Carnavalsvereniging Bierstig Mooi. Uit Overloen. Loen, zeggen ze zelf. Ja, die hebben de wagen, zoals je al ziet, met als thema is dat Bob de Bouwer. En dat is het ook wat informatievoorziening betreft. Het spreekt natuurlijk voor zich. Bob de Bouwer, ook het thema van de vrienden van Prins Bart. Die is in Loen ook metgegaan in een optocht.
Kunnen wij een feestje bouwen, nou en of? Ja, dat kunnen ze. Ook in Loon. Daar kan de jeugd een feestje bouwen. Die zullen we straks ook zien in de tent, vast wel. Maar voordat er een feestje gebouwd moet worden, moet er eerst een mooie wagen gebouwd worden. En dat hebben ze gedaan. Bierstig mooi uit Loon. Hebben we het idee opgepakt om het kasteel van Prins Bart en prinses Ilse af te gaan bouwen tijdens de carnaval. Volgende wagen is weer een eerbetoon aan Prins Bart en zijn prinsesje, letterlijk en figuurlijk, Ilse. Ik ben benieuwd. Het is de familie van het prinsenpaar die er nou aankomt, terwijl het neven de kant nog altijd goed toeven is, met een pilsje in de hand, of nee. Kleine wagens hebben het nou over. Waarom doen er eigenlijk geen Einzelganger mee in Dat Offeren? had wel gemogen, maar in Offeren waren er nou maar, denk ik, in de afgelopen optocht heb ik maar één Einzelganger gezien. Denzelfde Einzelganger hebben we ook in Welme gezien bij de lichtjesoptocht. Had toch gelijk de hoofdprijs gewonnen. Dat was onze Hans de Rijk, maar ik denk dat zijn creatie niet meer leeft. Ja, hier zie je de familie van het prinsenpaar. Dus dat zien de familie van Prins Bart en van prinses Ilse. Ja, en natuurlijk gaat dit over bouwen. Dat kunnen we wel aan alle Lego poppetjes zien. Prins Bart en prinses Ilse die zien hun eigen paleisje hier in Offeren aan het bouwen. Daar is hij volop mee bezig. Dat heeft met de carnaval een paar weken stilgelegen. Hij zal het dadelijk nog half vast, denk ik, weer helemaal oppakken. En als je goed naar deze creaties kijkt, dan kun je een klein beetje zien wat Prins Bart in Offeren eigenlijk allemaal doet. Want je zult iets voorbij zien komen van de carnaval. Je ziet iets voorbij komen van de Joekskapel. Je ziet iets voorbij komen van het kindervakantiewerk. Allemaal activiteiten waar Prins Bart en prinses Ilse actief in zien in ons dorpje. Er is ook een kindje met de koptelefoon. Is die muziek die Prins Bart uit de grote trom tovert dan zo niet om aan te huren dat ze door een koptelefoon voorop moet zetten? Je kunt Prins Bart gerust de maat laten slaan. Dat is geen probleem in Offeren. Het ritme er altijd goed in zitten. De jongste telg van de familie. Over een heel bekende Netflix-serie La Casa de Papel. Ja, we huren La Casa de Papel, zeer populaire serie op de bekendste streaming service die we hebben op dit moment. En dit gezelschap luistert naar de naam nog een rondje. Betekent dat die 2 keer het optochtparcours afleggen vandaag? Dat mag wat ons betreft wel, maar ik denk niet dat ze het kunnen volbrengen. Maar ja, deze groep is van de boombakkers uit Gennep. En ze hebben inderdaad als thema La Casa de Papel. De rondweg van Gennep, dat kost heel veel geld. En daarom hebben hun een kluis gekraakt, zeggen ze. En, vandaar deze wagen in het thema van La Casa de Papel. Ik had je eigenlijk gehoopt op die maskertjes. Nee, dat is voor mooi. Mensen geadviseerd om ze niet te dragen. Veiligheidsredenen? Ja, ik heb dat hier een dag gelezen. Dat dat in verschillende optochten geweerd is. Dus vandaar dat we ze misschien ook hier niet zien. Ja, doen die nou mee voor de poedelprijs? In ieder geval, ze luisteren naar de naam Spuit 11. Kom op Nijbergen. Doen voor de 7e keer mee al. Ja, ook uw thema is de zomerdreugde. Door de dreugde in het land zien wij in de badkuip beland. En het badkuip eentje hebben ze prominent op hun wagen staan. En ook zij hebben zich laten inspireren door de zomerse temperaturen. Ik denk nooit dat die zich hebben kunnen voorstellen dat ze ook in een halfvaste optocht van die zomerse temperaturen zijn hebben. Hoe mooi is dat? Leuke pakjes. Optocht nummer 63. Rijkenvoort. Het gaat net. We zeggen hier Riekenvoort. En het is van kansvereniging De Bellenblazers met een groep van 30 man zoals je stelt. En ze hebben als thema, ja, je ziet het al, Disney. Ja, en dat is Disney zoals het bedoeld is.
We hebben er vast een hele creatieve gast zitten die heel goed kan schilderen. Ze hebben het vooral simpel gehouden, maar ook kleurrijk. Dit is een groep uit Riekevaart van de Belleblazers. Ze doen voor de eerste keer met hier in Offeren. En beloven volgend jaar ook beter voor de dag te komen. Maar het begin is gemaakt. Sneeuwwitje en weefsneetje. Ik vond het meer een doornroosje. Ja, Doris Roosje, ja. Heel veel Disney. En dan denken ze, Disney War, maar het is wel War. Want met optocht nummer 32 komt uit de Haps alweer een Disney-wagen. En ze heten een de mondig gauw stoppen. Ja, en volgens mij, als ik het Overmars goed uitspreek, is het, ze komen uit Hops. Maar bleef? Uit Hops, zeggen ze daar. Hops? Uit Hops, ja. En ze hebben als thema World Disney. Ja, volgens mij, ik weet niet of ze vanavond ook nog naar Groesbeek gaan. Want vanavond is in Groesbeek nog een lichtjesoptocht. Maar ze zeggen, we hebben World Disney uitgebeeld. En ze hebben allemaal verlichte poppen. Nu hebben we er vandaag met de zon in Offeren heel erg weinig aan. Maar volgens mij, als je goed kijkt, kun je zien dat de poppen heen van allerlei lichtslangetjes lopen. Dus ik denk dat ze ook aan verschillende lichtoptochten hier in de regio hebben metgedaan. En zo te zien vinden ze het ook niet lopen in deze optocht. En weer is ze gesponsord door de meneer Hoe. Zou kunnen. Hoe's Johnny doet wel. Zou dit ook weer met een brand te maken hebben? Volgens mij heeft het alles met alles te maken hier, Bas. Daar rookt de helder fotograaf niet van, hè, van daar rook. Dan krijg je hele slechte plekjes, niet altijd. Ja, het is niet allemaal Disney, volgens mij, wie ze verkleed zien. Nee, maar dat bedoelen ze ook, Disney. Oh, Disney. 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 Die andere wel, maar Disney. Er is er een en hem opmerken naar voetballen ziet. Het zal niet makkelijk worden, hè? Niks geleden, zeggen dan morgen. Wat, die kapel of... Ja, die kapel die had ook niks geleden volgens mij. Ah, die hebben ze goed gerestaureerd. Een tiental jaren geleden hebben ze een dakje erop. Van binnen hebben ze verwarming aangelegd. Daar werd ook nou regelmatig gebruik van gemaakt. Er worden de diensten ingehouden die niet zo groot van aantal zien. Dus de kerk is dan tijdelijk dicht in de winter om energie te besparen. En daar werd de kapel ingezet voor de heilige missen. Ja, onze kerk is veel te groot. De kapel is zelfs nog een beetje te groot voor het misbezoek wat er in de winter is. En onze tent vanavond die is eigenlijk te klein. Dus ik weet niet helemaal waar het schijf gaat. Of misschien wel juist goed gaat. Als ze in Gent op de brug over hier is en dan wil ze naar Oefel toe, dan komt ze eigenlijk nog ergens in Beugen terecht. En dan komt de volgende wagen, die komt uit Beugen, daar hessen ze, optocht nummer 26. Ja, en die hebben een naam gekozen, die kunnen eigenlijk ieder jaar tevreden zien over wat ze maken. Want die noemen zichzelf altijd goed. En ik zei het net al, André, alweer een casino. Ja, inderdaad. Weer een casino en dit jaar deze keer uitgebeeld door CV de Verkenscup. Ik moet altijd wennen aan de naam en denk, wanneer bedenkt je zo'n naam voor een carnavalsvereniging? Dan moet de eerste prins ook wel, dat we dat maar niet verder over doorgaan. Maar inderdaad, weer een casino. En je ziet de draaiende delen, gokkasten, van alles en nog wat. Casino gebouwd in Beugen. Hebben ook metgedaan in allerlei optochten in Boxmeer, Beugen, Haps, Gennep en Niewel. En vandaag voor de laatste keer op de straat hier in Offeren tijdens de 12e halfvaste optocht. Volgens mij heeft die prijs toch een groep van 50 personen als ik het mag geloven. Dus behoorlijke groepen werken aan hun creatie en hebben er heel wat dagen ook geschikt van. Ja, en ook die zien volgens mij wel samengereden, want ook de volgende wagen die komt uit Beugen. Be Good, het de groep, doen of het de 16 keer mee.
Ja, als onderwerp hebben ze de jungle. En je ziet een grote bewegende slang die de tempel inkruipt in een jungle. En ze hebben het gemaakt, zeggen ze, van allemaal natuurlijke materialen. En de slangenkop dan is gemaakt van 3200 bierviltjes. Dan wordt er toch heel wat kroegen van afzien geweest om die allemaal te verzamelen. Ze waren eerst in Beugen en derde in Gennep. En in Hops hebben ze een aanmoedigingsprijs gekregen. Wie goed. Misschien hebben ze die veeltjes wel in wel gehaald, waar al die cafés dichtgooien. Waar je nog veeltjes over. Zou je zomaar kunnen. Een optochtnummer waar ze groots op kunt zien als ze in de optocht meedoen. Optocht nummer 11. Uit het land van Maas en Waal, beneden Leeuwen, het kan niet beter lauwen. Het is ongelooflijk, ja. Deze creatie die hebben 3 uur moeten rijden om hierin af te kunnen komen. Geweldig mooi vanuit beneden Leeuwen. Wie had je daar gedacht? Ja, die zien nou het compenseren, zie je. Ja. In de wagen van, ze zeggen zelf van papieren maché gemaakt en van hout. Ze hebben als thema de houthakkers, maar dat hadden jullie vast wel al gezien. En de grote vriendengroep die al 12 jaar bestaat. Echte optochtlopers en ze hebben deze carnaval met 7 optochten metgedaan. En deze keer ook in Afferden. Gewet waren beneden Leeuwen vlakbij leed, André. Het leed vlakbij Afferden, Gelderland. Waar we wel eens tegen gevoetbald hebben, maat. Ja, eigenlijk zou je deze groep voor aan de optocht rijden. Maar omdat ze niet altijd... ze hebben een beetje problemen met time management, deze groep. CV Dukteloot uit Milsbeek. Maar ze hebben het gehaald. Op de valreep. Ja, ze hebben het over de kermis in Milsbeek. Dus je ziet weer de snoepkroon en de schietent. Want de kermis in de tent laat de Milsbeekse kermis herleven. Milsbeek heeft de kermis in een tent gehouden. En dat zorgt ervoor dat het volk weer op de kermis afkomt. Hè. Touwtje trekken, kop van jut, de schietkroon. Ze hebben er van alles bij. En Oggenwagen dan in Boksmeer en in Milsbeek prijs het gewonnen. Wat is dit nou, Matt? Een schietkroon? Is dat een dictie of zo? Een schietkroon. Is dat echt offers? Dat is echt schietkroon. offer, ja. Zei jij een scheetkroon, denk ik dan, hè? Een scheetkroon, ja. Scheettent. Ja. Dat klinkt ook een beetje raar trouwens. Toch? Van ons dan. Ja, dat is een leeg hukske eigenlijk, waar vooral het geluid belangrijk is. Ja. Optocht nummer 65. Dit is wel een hele ruige gekke toei. Ja, die komen uit Oefeld, Bas. Van de Leemknijers. En die hebben inderdaad als thema, zie ik, muziek. Maar dat hadden we al gezien. En als Brabanders zien we geboren, zeggen ze. En daarom klinkt carnaval als muziek in onze oren. De wagen gemaakt van polyester, dat hadden we gezien. Felle kleuren. Ze gaan er één groot feest van maken, hebben ze beloofd. Ze zien nog een beetje rustig, maar dat gaat straks helemaal goed komen als ze in de tent losgaan. Deze groep uit Oefeld van de Leemknijers. Ze hebben wel Limburgse muziek, hoor dat goed? Dat is ook gevraagd. Ze hebben donderdagavond een briefing gehad bij Kubbes. Daar worden alle deelnemers uitgenodigd. Daar wordt ook het startnummer overhandigd. En daar kregen ze alle spelregels te horen. En een van de spelregels is: draai leuke carnavalsmuziek. En daar was nodig niet te hard. Zodat iedereen kan genieten van al die creaties en niet met oorpien naar huis gaat. Ja, en vanuit Oefeld naar Venrooy naar Bjarnemieke is het ook niet zo wiet. Dus die keuze ligt voor de hand. Ja, dit is toch wel... het pleetje. Het pleetje van de dag misschien wel. Want er kunt je aan, hè. We zorgen hem al erbovenuit. Volgens mij was dat juf Paula. En volgens mij had Bart nog bij juf Paula in de klas gezeten. Ja, die had hem rekenen geleerd. Ja. En Ilse ook, die had er ook les van gehad van juf Paula. Dat was net dat vrouwke wat er onderaan links in beeld was, Bas. Daar hebben wij dan niet, Mad en ik, maar deze jongeren die boven op de wagen stonden, hebben er les van gehad. Bij ons in de dorp had je ze juf Stoel, maar hier is het juf Paula. Bij ons zat juf Paula op de stoel. Oh, die zat op de stoel. Ja. Kijk eens. Ja, de prinsenwagen van de Pijas met de Rood van 11, de Dansmarietjes en natuurlijk prins Bart en prinses Ilse. En zoals je ziet, prinses Ilse kan makkelijk over de rand van het kasteel heen kijken. Hè? Dat bleek wel. En ik vroeg me straks af, waarom het Bart
de zonnebril op. Heeft dat iets te maken met gisteravond misschien? Ja, het zeker dat je die met glaasje hebt gekeken. Doet hij anders nooit. Nee, ze hebben zich eigen voorbereid op de zon. Dat ze geen last van de ogen kregen. Zodat ze vanavond dan nog alles kunnen zien wat er zich gaat afspelen in de tent. Want dat is toch ook wel heel bijzonder. Ook voor deze prins. Hij zal zich vervoegen op het podium. Bij Björn en Mieke en bij wie dan ook. Hij zal nog een groot feest komen beleven. Waar een kleine 3000 mensen getuigen van kunnen zien. Ik hoor een mooi liedje, Maat. Daar heb je nog een beetje met me geschreven. Ik ben een pajas. En dat is niet omdat hij stottert, maar... Dat kwam beter uit met de muziek. Ja. En ik denk dat dit onze laatste wagen is geweest. Of komt er nog een? Er komt er nog één in de hoek, hè? Ah, oké. Dat is volgens mij de laatste. Zal dit dan een wagen zien die echt op het allerlaatste moment is aangekomen? Ja. Normaal gesproken zou ze zeggen, Prins Bart is de naafsluiter. Nee, ik heb begrepen dat er een aantal wagens zelfs niet hebben gestart en dat ze niet volledig konden voldoen aan de veiligheidsvoorschriften. En, bijvoorbeeld hoe simpel een brandblusser kan zien, dat was niet goed genoeg en dan zien er een aantal nummers niet mogen starten, helaas. Oh, dus als maar uit bijvoorbeeld beneden Leeuwen hier naartoe zien gekomen. Kan, maar ze weten het, ze hebben het donderdagavond gehoord, waar alles aan moest voldoen. En veiligheid gaat ook voor deze organisatie van de halfvaste optocht boven alles. En, optocht nummer 53 mag afsluiten. Hey, CV, carnavalsvereniging, het stelt niks voor uit Groesbeek, een debutant. En wij gaan vanaf deze plek de 3 prootboxen, André R., Matt Kusters en ik zei de gek afronden hey, met het laatste pleetje in beeld, de laatste wagen. Wij vonden het in ieder geval weer enorm leuk om te doen. En we hopen dat we volgend jaar voor de 3e keer als prootbox hierbij mogen zien bij de HAVO, de halfvaste optocht hier in Offeren. En ik weet zeker, het giet hier nog tot in de kleine uurtjes door in de tent. Hoi allemaal! Hoi! Hoi! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Peters Objecten, Landgoed Blijenbeek en Loonbedrijf Van Lin.